Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik een hele menukaart bestellen van een pizzatent. Maar ze hebben meer dan alleen pizza's. Dus abonneer, want ik weet je hebt honger. Wow. Pak even een snackie. Oké, laten we beginnen. De pizza, pastaplein. Jullie kennen het al, van een andere video gingen we hier flippen. Maar nu willen we alles van een menukaart, jongens. Ik zie pizza's, ik zie hot Mexicano. Ik zie zelfs dessert. Oké, we gaan het zien. Broeder. Goedemiddag, broeder. Mag ik van jou heel menukaart? Alles gewoon. Heel menukaart. Ja, gewoon alles. Ja. Dus alles één keer. Kan je het wagen? Ik? Ja? Ja, ik denk het wel. Alles gewoon één keer. Alles één keer. Alles één keer. Alles. Ja. Hoeveel kilo is dat ongeveer aankomen? Bro, ik denk dat volgend jaar Ramadan hoef je niet meer te eten. Hoeveel personen is het ongeveer dan eigenlijk? 20 man. 20? Hoeveel euro is het dan? Daar heb ik niet eens aan gedacht. Bro, zit je op 400 euro, man. Hoeveel? 400 euro. Cameraman. Zeg tegen ons, moeten we advertenties kijken? Jongens, abonneer. 400 euro? Roski? Ja? Bedankt man, rustig aan. Rustig bro. Nee, we gaan het toch doen, Oké, 400 euro. Weet je wat? Ik heb een idee. We gaan die man bellen van me. Wie? Mr. Ilias. Hey yo. Bro, ik zeg je eerlijk, wat doe je? Ik ben gewoon chillen man. Ben je in de buurt van Den Haag? Ja, maar toevallig wel, maar waarom? Heb je honger of niet? Ja, ik heb honger, alleen geld. Doe normaal, bro. Broer, ik zeg eerlijk, ik heb al beter, ik heb al gegeten. Weet je wat? Is op mij. Is op jou? Is op mij. Ja, toch? Onderweg. Onderweg? Wat gaan we eten? Waar heb je zin in? Alles. Waar heb jij zin in? Eten? Hele menu. Dat. Ja toch? Maar ik betaal niet. Wij betalen niet, hè? Nee, ja, sowieso niet. Nee, man. Oké. Wat is? Ja! Oké, we gaan alles op menukaart vandaag eten. Ah, alles. Ja. Okay. Maar dan moeten we echt fit zijn. Ja, man. Allee, laat maar warm je op doen. Ja, niet wel warm. We gaan nu alles bestellen. We zijn ready, man. Akkoord? We kunnen alle taal behalve betalen. Oké, we zitten klaar. Dit is een serieuze opstelling, wel. Ik zeg je eerlijk. Even goed gekeken. Weinig gigabyte, man. Dit is 16, dit is Samsung 8. Die kleine dingen. Ik ben 1 terabyte. Drie poten. Kleine SD-kaart. Ik heb 64, je hebt 128. Je hebt 256. Deze heeft weer opslag minder. Nee, hij heeft ook 100, denk ik. 128. We hebben een terabyte. Terabyte. Terabyte is crazy. Crazy. Wow, jullie beseffen hoe die hoeveel eten klaar staat, hè? Oké, we gaan met z'n allen zo doen, dan komt Chops, want we hebben echt wel honger. 3, 2, 1. Wow! Oh my days! Wow! That's crazy! Zijn jullie toch iets meer dan pizza? Iets meer, hè? We hebben pasta, we hebben snacks, we hebben burgers, we hebben friet, pizza. Oh my days. En maar ik zeg eerlijk, boys, kan niet meer zeggen dat eet smakelijk. Zacht. Bismillah. Ja, man. Big shout-out naar Pizza Pasta Plein, jongens. Ja, man. Superleuk! Twee mensen op aarde. Zijn mensen die eten pizza met saus en mensen die saus met pizza. Ik ben saus met pizza, man. Sambal is wel lekker met de saus, man. Zeg je eerlijk, boys, voel deze pasta? Ja? Ik denk, ik kan hem niet overtreffen, man. Alles wat op tafel staat qua pasta, deze overtreffen niet. Nog maar één voedsel voor de rest van je leven eten. Dat zou het zijn. Ik zeg je eerlijk, voor mij, rijst met kip misschien of pasta. Rijst met kip is een hele goede. Ik zeg gewoon kip. Pasta kip, bro. Ik zag gewoon kip. Hey, maar het voelt allemaal alsof we eten van elkaar aan het stelen zijn. Ik zeg eerlijk, aan last, man. Nu al! Zien jullie, jongens? Cameraman heeft ook honger. Weet je hoe we eten? Oh man! Ik durfde vroeger geen pasta of rijst buiten te eten. Omdat ik alleen van mijn moeder lekker vond. Dus zeg maar, buiten eten wou ik alleen pizza of patat horen. Meer niet. Nee. Ik hetzelfde. Wie van jullie heeft zeg maar school afgemaakt? Ik. Ja? Maar jij eet 100% HAVO, VWO, ik ging naar HAVO. Ja, ik heb basis gedaan. Zeg maar, toen ik weet nog goed, hè. We zaten in groep 8 CITO, toch? Maar die CITO bepaalt wat je niveau is. Ja, je gelacht. Ik was met veel boys in de klas, toch? Allochtonen. Wat bedoel je daar nou mee, joh? Gewoon, veel boys waren buiten spelen. Toen heb ik die CITO snel gemaakt, toen zijn we naar buiten gaan buiten spelen. Oh ja, klopt. Want als je die CITO hebt gemaakt, dan ben je helemaal vrij. Ja. Wat is jouw ding? Hij denkt, ik weet dat nog. Ik weet het wel, natuurlijk. Ik heb 544, ik heb 548. Wanneer is jouw examen? Weet ik niet, ik heb geen examen gemaakt, man. Nou, examen jammer. Het was corona jaar. Ik hoefde geen examen te maken. Nee joh. Nee man. Dus jij had die spanning niet van je wordt gebeld? Hij is een corona kind. Nee man. Ben jij wel gebeld? Zelfs als ook corona. 2016. Oh, jij kreeg gewoon brief naar huis gestuurd. Het was geen beltgoed. Postduim. Ik denk gewoon kader, man. Ik heb gewoon gehoord aan hoe hij praat. Wayo! Dit is een grappig grapje. Hey, mensen die kader en baas doen, van vroeger tenminste, zijn een van de rijkste mensen met je rond. We doen nu allemaal loodgieten, al die. Hoe heet het? Kijk. Ik doe geen loodgieten. Nee, maar hun doen zeg maar al die dingbanen. Waarom zeggen dat mensen die kader beroepsgerichte en doen ze nu allemaal ZZP en ze pakken nu allemaal tonnen per jaar. Loodgieten. En dan doen we allemaal economie. We denken dat we gaan een job krijgen. Ben ik zo dat iedereen is geslaagd? Ben je niet geslaagd? Geen liefde. Hey! Oh, sorry, ja, sorry. Hey! Geslaagd.
geslaagd is geslaagd. Nee, grapje. Win is win. Shout out iedereen, man. En dan moet je je kans zien, doe je ding gewoon. En ook al haal je het niet, weet je toch, volgend jaar opnieuw is het reden dat je niet hebt gehaald. Neem je tijd gewoon, want je wil niet naar MBO of naar HBO of naar universiteit. Ah, je hebt toch geen keuze. Ja. Je hebt plek. Geloof me, dat is echt niet lauw, man. Ik zeg af. Hey, boys, wie is voor jou dan? Voor jullie allemaal, hè? Nee, dat mag ik niet. Oké, wacht, we gaan het testen, ja. Oké, wie? Nee, mag ik. Wanneer sta je bij het spel? Wie zegt linkerkeep? Linkerkeep? Bij Barca. Ja. Linkerkeep. Wie zegt linkerkeep? Die denkt dat ik dom ben. Als je dat niet weet, dan zeg je alvast. Je weet niet wie de linkerkeep zo bij. Oh, linkerkeep. Ja, linkerkeep die links staat. Ja. Linkerkeep. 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 Kijk. Je weet niet wie de linkerkeep is. Oh, volgens mij bestaat. Mag frikandel. Weet je, we een lange frikandel, hè? Wie van jullie kan koken? Maar oprecht nu, hè? Hele? Als het toe, ik kan, maar ik ben lef. Ik ben echt, ik kan heel veel koken. Oké, wat kan je koken? Noem iets. Mijn arm! Hoe je arm uit de kom bijna om te laten zien. Kijk, ik ben zo'n type gozer, je weet toch? Zeg voor mijn vrouw is ziek en zo zelf vaak koken. Application! Oké, wat kan je flippen? Ik kan tasje flippen, mamita. Oké, neem ons mee in het proces. Hoe flip je tasje? Simpel, je pakt een tagine, weet je toch? Standaard lamsvlees, is lekker zacht. En waarom geen kip? In principe kan je ook kip doen, maar ik ben meer ver van lamsvlees. Hij dekt ook goed, Ja, hey, trouwens, hey boys, wat vinden jullie van padellen? Ja. Oh. Hey, hij wil afwijken van het subject. Het is maar een keer voor het subject, dit is LWO. Hey, waarom doe je zo tegen hem? Het is niks naar LWO. Die moet je ook niet eruit vandaan. Nee, dat gaat erin, vriend. Padellen. Dat is een nieuwe hype, hè? Ja? Je bent goed in padellen, toch? Ja. Je houdt van padellen. Oké, waar is padellen begonnen? Spanje. Oh ja, Argentinië. Mexico. Mexico. Maar dit is geschiedenis. Nee, dat doe ik niet met z'n tweeën. Origineel Mexico, jawel. Origineel Mexico. Waar komt voetbal vandaan? Ethiopië. Kom met z'n allen 3-2. Groot-Brittannië. Oh ja. Ja, waar komt voetbal vandaan? Ligt eraan hoe je voetbal defineert. Want je hebt ook zeg maar voetbal in China. Maar zoeken jullie dat op in je vrije tijd of? Wat doe jij in je vrije tijd? Ja, doe toch? Oh ja, dit is voor de mensen die weten, dit is NS de Echte. NS de Echte. Ik ben NS niet. Nee, NS niet. NS. Ken jullie hem niet van Edit en RP? Roleplay. Hij pakt 900 likes op Instagram, vriend. Ik heb hem gezien. Ken je hem niet, Badrari, GTA Roleplay? Hij pakt views, hè? Hey boys, hebben jullie Fortnite gespeeld eigenlijk? Ja. Ja, man. Ja. Ook aan OG. Ik ben OG, hè? Ja, wij twee wel. Ik ben OG, man. Ja? Zo'n 1. Wie is de hardste van FIFA aan deze tafel? FIFA. Jij bent zo'n nepper. Dus super. Tien. Holla, soldaat. Oké. Niet omdat ik hem kijk, maar okay. Work at. Oké. Okay, die Nigeriaan, Jamal Sakandis. Jamal Sakandis, nice! Hey boys, hoe is het eten dan? Het eten is te lekker. Hey, maar hey, je hebt bijna 9 ton volgers. Klappen. Eigenlijk, wanneer ben ik met een. Oké, even klappen, die maak ik een keertje. Wow. Bijna 9 ton. Bijna 9 ton. Terwijl deze video uit heb ik 9 ton. Dus ik kan zeggen, jij hebt 9 ton. 9 ton, wauw! Ja jongens, ik ben zeg maar al hun volgers bij elkaar, ik heb meer dan. Hoe ervaar je het? Laat het erin. Hoe ervaar je het? Ja, nee, hoe voelt het? Hoe voelt het om zeg maar de guy te zijn met de meeste volgers? Nee, niks. Gedraag je maar als de guy met de meeste volgers. Ja man. Nee. Jullie moeten raden wat hij net heeft gezegd. Ik denk dat ze dit kunnen lezen. Ik wil het ook een keertje met kijkers doen, zo gezellig. Dus lijkt het zo leuk, laat weten in de comments. Dus alles wat hij van nu zegt, piep het gewoon. En dus nu kan je precies alles doen wat je wilt. En piep dat ook. Hij moet die lekkere pizza naar de chop doen, jongen. Hij die spicy. Oh ja, hij was bijna iedereen is je content creator. Wat? Het is bijna iedereen. Ja, hij is... Mensen weten toch niet wat hij is. Ben je content creator? Ja, nee. Oh, wat ben je content creator of niet? Ik vind het vanzelf wel. Ben je na 20.000 abonnees, minimaal 20k op een video, elke keer, ben ik in jullie ogen certified? Je moet nee, bro. Je bent, ik zeg eerlijk, je bent nu micro-influencer, toch? Ja. Maar ik zie hem wel als een micro-influencer, want ik zie hem ook aanpakken. Likes op Insta is al sterker voor zijn aantal volgers. Op TikTok zie ik vaak clips van hem voorbij zien komen. Op YouTube gaat hij lekker, ik zie die views. Waarom word je steeds gepiept? Waarom piep je hem steeds? Waarom piep je hem steeds? Laat die maar ook praten. Nee, doe niet. Oké, nee, maar wacht. Oké, we zijn allemaal content creators. Wat is de raarste baan die jullie
hebben gedaan. De raarste baan die ik heb gedaan. We moesten langs de deuren gaan zonnepanelen verkopen. Ola Miklig, hè. Dit is geen leugen. Ik was een keer in een mooie nette wijk. Ik was in Amstelveen. Leek nep, hè. Die buurt, of ik weet niet wat Amstelveen was, dat was tenminste die agglomeratie. Die buurt leek fake. Leek op zo'n NPC-buurt. NPC-buurt. Op een gegeven moment, je had, zeg maar, huizen stonden tegenover elkaar. Ik ga naar de ene huis, ik doe nog naar die andere huis. Daartussen zaten twee auto's. Open, ik zag een vrouw, ze zijn bezig met een buurtonderzoek, zonnepanelen, blablabla. Ik zei, oké, wacht even, ik ga aan mijn man vragen. Ze ging naar binnen. Nou, ja, die deur staan. Ik hoor ineens, tik, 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 tik. Leek als iemand tekst met een bal tegen die auto aan te trappen. Een grote wagen, mooie auto. Dus ik denk, maar ik wil niet omdraaien, weet je toch? Dus ik dacht zo van, doe maar aan mijn man, toch? Ik zeg, Abdullah, doe normaal. Hij zegt, wat doe ik? Hij zegt, zonder die raar geluid maken. Ik zeg, maar dat ben ik niet. Boel, ik draai om. Ik zie een reiger. Zo groot. Boom, met zijn hoofd tegen die auto. Midden in zo'n woonwijk, hoela. Er is geen water in de buurt, hè. Midden in zo'n, boom, boom. Hoela, ik zeg, moest lachen. Ik zeg, mevrouw, is hier een reiger. Ik zeg, shit, is die er weer? Hij is van die buurt aan het kwijt gedaan. Hoela, ik ga hard op aan mijn stier, groot. Ik zeg, wegwezen, wegwezen. Hoela, was echt. Hij zei, Willem, hij zegt, shit, is hier weer? Had die kar. Hoela, dat was een vaste ooit meegemaakt op werk. Oké, happy people, vanaf nu. Oké, hij gaat niemand anders. We gaan met z'n allen iemand aanwijzen. Ik ga niemand aanwijzen, dat is echt oneerlijk. Oké, weet je wat? We doen het anders. Dat is oneerlijk. Doe degene die niet mag met een bril. Ja, dat is wel eerlijk. Met een bril nog even. Heb je een bril? Ja, ik heb een bril. Oh ja! Hey, degene met grijs aan. Klaar. Degene met Lumière. Degene met Lumière. Ja. Oké, nee. Maar heb jij eigenlijk een baan gehad? Ja, oké, wat vond je van eten? Ik eten is super lekker, alleen Johnny heeft niet goed geregeld, man. Ja, maar ik zeg je eerlijk. Je bent hier gekomen met 800 gigabyte en er zit 2,5 terabyte. Bro, hij komt met 7 man veld op. Hoe ga je wedstrijd winnen? Ja, man. Hoe ga je wedstrijd winnen? Ik dacht jullie waren op groot gaan zijn. Nee, man, echt. Hij heeft de luxe dat normaal. Ja. Oké, nu moet je kiezen wat je favoriet was. Mijn favoriet is sowieso deze twee. Nee, mijn favoriet was pizza. Mijn pasta kip, man. Pesto. Maar ik heb een leuk idee. Hoe we dit allemaal op kunnen krijgen. Het is niet zo moeilijk. John, jij eet alles. Ja. Dit is geen laatkomersvideo, dit is een John video. Ja. Dat denk je, dat we met alles moeten helpen ofzo. Doei. Kom, wel even gratis chat. Ik neem deze mee. Dit is het mooiste, denk ik zo grappig. Nee, water, oké, alles even. Hij denkt één wedstrijd. Ja, hier zit ik dan. Ja, ik vind me wel zo film. Maar je moet ook eten. Ik wil sowieso pizza. Pastaplein bedanken. Ja man, dikke Esso en haar. Super Gunner. Super Gunner! Iedereen op de zaak. Ik heb echt genoten man, wat echt lekker eten. Gezellige boel ook. En hé, het eten wordt niet weggegooid dus. Niet die comments plaatsen van... Ja toch, ja, John? Ga jij gedragen? Nee, serieus. Boys, geen grapjes. Dank voor die gratis eten, het was super lekker. Ja, goeie man. Ik heb genoten. Hé toch? Jij mag eens betalen. Eet smakelijk en rekening is bij jou hoor. Adios. Dit zijn dus die vrienden zeg maar die je in de steek laten dan. Wat is dit? Ben ik hier nu alleen? Helemaal geen stress. Ik ben nog met jou. Kijk hoor. Was wel iets goed. Nee. Ga je ook? Wat is dit? Gaat iedereen? Wat is dit? Kijk eens allemaal. Ik blijf met je. Ik ben een goede vriend. Saik, dacht je dat? Doei. Dankjewel voor het kijken. Love you. Hey, dit is voor allemaal Turken. Ike Warsenes.